Dat is de calor de water. Agora nós queremos ver a nossa passagem do book de Lucas 19, versículo de 1 até 6. Lucas 19, versículo 1 até 6. Nós estamos aqui na Bíblia Santa, na placeia 10 e 12. Está pensando aqui. Jesus entrou de Jericó e estava da passador de estado. E mira, estava de homem que chama Zacheus. E esse estava de cabeçante de publicano que estava de rico. 3. E estava da trata de mira quem Jesus estava lá. E ele não estava da por motivo de multidão. Para sobra, estava de homem cortico. E ela corre, vai diante. E ela sube de palo de secamor. Para o mirar. Para sobre estava da pai passa para caminhar aí. E ora aí Jesus aí chega no lugar aí e ela guarda arriba, ela vai arriba e ela diz: Zacheus, vá bolie. Para sobre ave me mestre na boca. 6. E ela vai a bolie e ela recebe com alegria. É para a alegria da mente. Ao Senhor foi nosso pastor. Quando nós pastor Ross, colocou essa mensagem para nós titular Zacheus da Tollenaar. Agora nós está referente, nós temos que escutar a palavra do Senhor. We kijken naar de tekst hier wat op het scherm staat. Dan doe het over vers 1. Jezus kwam waar? In Jericho. Maar blijft er niet. En hij trok meteen verder. En een zekere Zacheus, de hoofdontvanger, die schatrijk was. Dus de Bijbel vertelt ons iets hier. Zacheus wat? Schatrijk was. Ik wil de kinderen vragen, 2 van die jonge meisjes daar. Ik vraag hem naar voren toe. Kom jullie naar voren, kom. Ik heb je verrast jullie vandaag. Wat gaan jullie doen? 1 gaat vers 2 lezen. Vers 3, sorry, en 4. Ja, en die andere 4 en 5. En dan gaan we verder. Maar je mag hier staan. Maar, pak mijn microfoon. Lees de vers 3 en 4. Ja, lees maar. Probeerde Jezus te zien te krijgen, maar hij kon niet over de mensen heen kijken, omdat hij klein was. Daarom liep hij hard vooruit en klom in een wilde vijgenboom, om hem toch te kunnen zien. Die andere, volgende vers, 5 en 6. Jezus, daarlangs keek hij omhoog en riep: Zacheus, bij zijn naam. Zacheus, kom vlug uit de boom, want ik moet vandaag in uw huis zijn. Zacheus liet zich snel uit de boom zakken en ontving Jezus gastvrij in zijn huis. Volgende vers. Maar dat was niet naar de zin van de andere mensen. Nu zijn notabene bij die slechte man op bezoek gaan. Ondertussen was Zacheus voor de Heere gaan staan. Heere, zei hij, ik zal de helft van mijn rijkdom aan de armen geven. En als ik iemand te veel belasting heb laten betalen, zal ik hem 4 keer zoveel teruggeven. Jezus zei tegen hem, er is vandaag redding gekomen in uw huis. Nu bent u echt een zoon van Abraham. Ik, de mensenzoon, ben gekomen om afgedwaalde mensen te zoeken en te redden. Oké, dankjewel. Jullie mogen zitten. Ook in de voorkant zitten, ook als u wil. Of in terug naar je plek. Kijk naar de straat, hè? Oké. We
kijken hier naar, dit is iemands indruk van zacheus. Dit is, iemand heeft dit geschilderd. En wat merken we hier? Zacheus pakt op een gemene manier geld af. Van wie? Dan zien wij ook, hij verzamelde belasting voor de Romeinen. Ja? En het land Israël was namelijk veroofd door de Romeinen. U weet dat, het land Israël, ze hadden de heerschappij over hun eigen land. Maar toch de Romeinen zijn gekomen, sterker, de ijzeren zwaard, ijzeren schild. En u kunt doorgaan met de Romeinen. En ze hebben het land veroverd. En misschien liepen er soldaten mee met zo'n tollenaar. Zoals de tollenaar gaat belasting innen bij de mensen, of belasting inzamelen bij de mensen. Wat doen ze? Ze lopen samen met Romeinse soldaten. Dus dat betekent dat, als je belasting schuldig bent, dan je moet dat wel betalen. Oké, en durf je nee te zeggen als je soldaten, Romeinse soldaten ziet met zwaard en alles bij je? Je durft geen nee te zeggen. Je moet wel betalen. Je hebt geen keuze, maar het is niet eerlijk. Logisch dat de mensen dan een hekel hebben aan zacheus. Maar er is nog iets. Mensen in Israël wilden goed leven. Goede dingen doen. Voor elkaar en voor God. En als dat lukt, dan noemen ze jou rein. Schoon. Zoals je goede dingen doet in het land Israël, noemen ze je wat? Rein, schoon. Wie iets vies doet, of verkeerds doet, maakt enkele een vlek op zijn leven. Ze deden erg hun best om een vlekkeloze leven te leiden. Best mooi eigenlijk om goede dingen te doen in je leven. Kunt u wel voorstellen dat u doet zoveel goede dingen om u heen, in uw huis, voor uw familie, voor je vrienden. Dat mensen kijken naar jou en ze zeggen, kijk zij daar. Zij doet allemaal goede dingen. Ze geven eten aan de armen. De vader en moeder van zacheus hoopten dat ook voor hun kindje. Ze gaven hem daarom zijn naam, Zacheus. Wat betekent dat? De kinderen. Wat betekent Zacheus? Hebben jullie ooit gedaan? Rein. Kan je je voorstellen dat zijn naam betekent rein? Dus als je hoort de naam Zacheus, dan hoor je de naam rein. Dat is een reine vent. Kijk hier, maar was hij rein? Nee. Zijn naam betekent rein. Het was voor vele mensen toen belangrijk om op een mooie manier te leven. Een manier om schoon te blijven was om uit de buurt te blijven van slechte mensen. Zo, de Romeinen bijvoorbeeld, dat zijn slechte mensen die niet voor God een mooie leven willen. Zo dachten de mensen, de Joden. De Romeinen zijn wat? Slechte mensen. Zijn pagaan. In Poppement zeg je ook, hoe noemen we dat? Paganen, hè? Ja, zijn heidenen. En de Romeinen. En zo dachten ze over de Romeinen. Oké. En dan, daar blijf je uit de buurt van hen. En Zacheus, kijk luister naar. Zacheus verzamelde geld voor de Romeinen, de vijand. Kan je wel voorstellen hoe de mensen haatten Zacheus? De mensen zagen hem als wat? Een vuile verrader. Met andere woorden, samenwerken met de vijand, daar word je vies van. Ja? En dan, dus, de mensen blijven ook bij Zacheus weg. Misschien heeft hij wel veel geld, kan hij alles kopen wat hij wil, maar hij heeft geen echte vrienden. Dus je kan me voorstellen dat mensen zien hem komen, en wat doen ze? Want echte vrienden zijn niet te koop. Ze lopen die anderen op. Ze willen hem niet zien. Hij is rijk, maar wat? Hij
verzamelt geld voor de Romeinse overheid. En dan vraagt hij veel te veel. En alles wat overblijft, houdt hij voor zichzelf. Niemand wil bij hem zijn. Of mensen willen hem niet vragen om hulp. Niemand ziet hem zitten. Iedereen kijkt over hem heen. En dan, als we kijken naar de Bijbel is duidelijk. In vers 1, Jezus kwam naar Jericho. Jezus kwam daar. Maar blijft er niet. Hij trok meteen wat verder. En een zekere Zacheus, de hoofdontvanger, die schatrijk was. Waarom vertelt de Bijbel ons dat Zacheus schatrijk was? Omdat hij heeft ingezameld te veel geld, te veel belasting. Hij vraagt de mensen om te veel te betalen. En waardoor je schatrijk bent. Door je verkeerde handeling. Zo Jezus komt Jericho binnenwandelen. Er is heel veel volk op de been. Wat wil je? Zo je kan me voorstellen, als je kijkt naar dit plaatje hier. Jezus komt hier. Ik zie dat ik ben te ver gegaan. Ja? Jezus komt binnen. En wat doet hij? Hij probeerde Zacheus ook aandacht te krijgen. Wat wil je? Nou, buiten Jericho heeft Jezus een blinde man beter gemaakt. En dat heeft Zacheus ook gehoord. De mensen waren er vol van. Iedereen wil Jezus graag zien. Ook Zacheus wil hem ook zien. Maar ja, dan kunt u wel nagaan dat geen mens bereid was om een stapje opzij te zetten voor deze landverrader of oplichter. Niemand wil opzij gaan voor hem. Ja? Zo je kan me voorstellen dat de mensen die willen hem niet opzij gaan. Zo de korte man die probeerde achter de mensen, tussen de mensen te gaan, maar het lukte hem niet. En wat heeft hij gedaan? Hij probeerde vooruit te lopen. En wat doet hij? Hij rent heel snel naar voren, loopt voor in de menigte en dan klimt hij op een boom. Dus het volk had de bloedhekel aan hem en de Joodse leiders hadden er ook voor gezorgd dat Zacheus meer gehaat werd door hem een etiket zonder op te plakken. De kleine tollenaar, de tolontvanger, kon niets anders doen dan snel een vijgenboom klimmen. In een vijgenboom klimmen. En wat doet hij? Wat deed hij? U kent de bomen waren ook speciale bomen. En daar wil ik iets vertellen. En ideaal dus om jou een beetje achter te verstoppen. Ik zie mensen wel, maar mensen zien mij niet. En dat is wat hij dacht. Met andere woorden, Jezus gaat hier voorbij komen en niemand gaat mij zien. Omdat de vijgenbomen waren grote bladeren. Dit is alleen een foto of schilderij van een man. Maar blaadjes zouden even wel een beetje gaan bedekken. Ideaal dus om je een beetje achter te verstoppen. Ik zie de mensen wel, maar de mensen zien mij niet. Zou Zacheus bedacht hebben. En dan gebeurt het onverwachte. Jezus kwam precies, dit is iemand die met zand heeft dit geschilderd. Ja? En Jezus kwam precies bij de boom. En wat zegt Jezus? Toen Jezus daar langs kwam, kijkt hij wat? Omhoog. En hij riep Zacheus bij zijn naam. Hoe weet Zacheus, hoe weet hij, hoe hij heet? Heb je jezelf ooit afgevraagd? Waarom roept Jezus hem bij naam? Heeft Jezus hem had Jezus hem over hem gehoord? Of is dat goddelijkheid die door de menselijkheid kwam en hij roept de naam van hem? Wij weten het niet. Oké, maar hij roept Zacheus bij naam. Zacheus, kom vlug uit de boom. Want, kijk wat hij zegt. Want ik moet wat? Vandaag bij u wat? Huis zijn. En Zacheus liet zich snel uit de boom zakken en ontving Jezus gastvrij in huis. Wat was hij blij. Er is ook een schilderij van iemand. Iemand heeft het zo geschilderd. De Zacheus zag er zo uit. Ik weet niet wie heeft dit geschilderd. Misschien een kind of misschien iemand. Oké. Maar een andere schilderde hem zo. En hij kwam uit de boom. Jezus heeft zakken in de boom. En dan kwam hij ook
uit de boom. En gebeurt het onverwachts. Jezus staat stil, precies bij de boom, waar Zacheus verstoppertje zat te spelen. Jezus kijkt omhoog en noemt Zacheus bij zijn naam. En de kijker wordt de bekijkende. Wij weten niet of Jezus hem al kende. Dat weten we niet. Maar in ieder geval noemt hij hem bij naam, bij zijn naam. En niet bij zijn scheldnaam. Dat zouden wij misschien wel doen. Als je zag zo'n man en je weet dat zo'n vieze man, wat zou je dan noemen? Hey kleintje! Hey kleintje, kom naar beneden, kom uit de boom. Of lelijke oplikte, kom uit de boom. Dat zullen we zo zien. Je weet hoe de kinderen zijn, hoor. Kinderen op school, of noem maar. Nee, Jezus noemt hem bij zijn naam. Waarom deed Jezus dat? Waarom Jezus heeft hem niet bijvoorbeeld hij kleintje. Of je lelijke oplikte. Jezus heeft het zo niet genoemd. Omdat Jezus heeft respect voor de mens. Maakt niet uit wat je hebt gedaan in het verleden. Hoe je leven eruit zag. Gewoon in het verleden. Wat u hebt verkeerd gedaan of wat dan ook. Jezus houdt nog steeds van u. Weet u dat? En één ding heb ik geleerd altijd in mijn bediening. Maakt niet uit als ik fouten maak. Ik kan ook de fouten ook herstellen. Ik hoef niet in mijn fouten te leven, blijven leven. Ik kan ook mijn zonde beleiden aan God, goed maken met God en een nieuwe leven beginnen met God. Nee, Jezus noemt zijn naam. En dat is wel goed om te weten dat de naam Zacheus ook een andere betekenis heeft. Weet je dat de naam heeft een andere betekenis ook? Rechtvaardige. Niet alleen dat. De eerlijke. Weet je dat Zacheus naam betekent dat allemaal? De rechtvaardige, de eerlijke. Maar was die zo? Helemaal niet. Jezus ziet Zacheus niet als een kleine zondaar, maar of een oneerlijke oplichter, maar hij ziet wat hij kan worden. En Zacheus, een eerlijke en reinige. Zo Jezus ziet hem zo, hè. Zoals Jezus naar u kijkt en hij naar mij kijkt, ziet hij ons zonde niet. Hij ziet u en hij ziet wat u kunt worden door zijn genade. Is dat niet geweldig? Amen. Het volgende punt is dat Jezus zegt, kom, vlucht naar beneden. En dit is ook een andere schilderij van iemand anders. Ook. En Jezus kijkt naar omhoog en hij zegt tegen de korte man en die kleine man, zegt, kom naar beneden. Wat deed hij? Hij komt naar beneden. Vers 7. Maar dat was niet naar de zin van die andere mensen. Nu hij, notabene, bij die slechte man op bezoek gaat, mopperden ze. Maakt niet uit wat je doet in het leven, er zijn ook mensen die altijd zou je tegenspreken. Weet je dat? Hij, zij, wat komt die hier doen? Wat komt zij hier doen? Maar weet u wat, u en mij, we moeten onze aandacht niet richten op de mens. Omdat als je richt je aandacht op de mens, dan wat? Kom je nergens. Als je goed doet, gaat ze praten. Als je slecht doet, gaat ze praten. Als je niks doet, gaat ze praten. Nou, wat doe je met de mens? Dan hoef je niet je aandacht te richten op de mens, toch? Zacheus komt vlug naar beneden. Want vandaag moet ik bij jouw huis verblijven. Bij jou moet ik zijn. Kijk hoe Jezus dat benadrukt. Maar zegt Jezus dat nu tegen de vijand? Tegen Zacheus, die vuile verrader? Iemand die zo een hebberig is, die geen mooie leven heeft? Wat moet Jezus daar? Met andere woorden, wat gaat hij daar doen met de vuile verrader? De oplichter. Wat doet hij? Wat gaat hij doen bij die man? Waarom zegt hij, bij jou moet ik zijn? En je kan me voorstellen dat die mensen zeggen dat allemaal, ze waren niet blij. De mensen vinden het stom. En ze mopperden. En dat zegt vers 7. Ze mopperden. En opeens, wat merken we ook?
Opeens wil hij ook een mooie leven hebben, Zacheus. En kijk wat de Bijbel zegt hier, vers 8. Ondertussen was Zacheus voor de Heer gaan staan. Hij kwam uit de boom en hij kwam naar beneden. En hij opeens, ja, ondertussen was Zacheus voor de Heer gaan staan. Heer, zei hij. Kijk wat hij zegt. Ik zal wat? De helft van mijn rijkdom. Dat zijn gestolen rijkdom. Weet je dat? Allemaal gestolen rijkdom. Die helft van mijn rijkdom. Wat? Ik zal de helft van mijn rijkdom aan die armen geven. Ja, terecht. Je hebt het gestolen. Oké, en dan wat? Als ik iemand te veel belasting heb laten betalen. Kijk wat hij zegt hier. Zal ik hem wat? 4 keer zoveel teruggeven. Is had de man zoveel geld? Kan je je voorstellen? Als je hebt belasting, met andere woorden, onterechte belasting gevraagd, of de mensen hebben opgelicht, hij geeft ze hoeveel keer? 4 keer terug. Nou, Zacheus wordt gelukkig van Jezus, die hem zien zitten. Kan je je voorstellen dat als Jezus naar hem kijkt, Jezus oordeelt hem niet. Als Jezus naar u kijkt, hij ziet niet uw zonde. Hij ziet wat u kunt worden door zijn genade. Isn't het geweldig? Hij wil u veranderen, hij wil mij veranderen. Omdat wij zijn niet beter dan elkaar, weet u dat? En nooit moet u je mond niet gebruiken om anderen te kleinen. Omdat we zijn niet beter. Iedereen had een hekel aan Zacheus. Iedereen vond hem vies, dat hij vies was. Ze deden alsof hij stonk. Ze behandelden hem lelijk. En veel mensen in Israël geloofden dat God ook wel een hekel aan hem zou hebben. Mag ik dan bij jou, vraagt Jezus, kan je je voorstellen? Zo Jezus kijkt niet naar de mans verleden. Hij kijkt naar wat hij kan worden door zijn genade. En Zacheus en Jezus lopen samen. Je kan me voorstellen. Hier is ook een iets hier. Dan zien we hier. Jezus roept hem uit de boom. Hij komt naar beneden. En dan wat? Zacheus is ook blij. Kijk, hij loopt samen met Jezus. Zacheus en Jezus lopen samen naar zijn huis. En zo laat Jezus zien dat God iedereen zien zitten. Vriendelijk zijn voor een rotzak. En er dan achter komen dat daar vaak een heel verhaal achter zit. Jezus laat ermee zien hoe God eigenlijk is. Jezus liep samen met deze man. Al die mensen misschien kijken in hem aan en zeggen, met dit rotzak gaat hij lopen. Vuile oplichter. Dief. En ik kan me voorstellen. Maar zo ging Jezus niet met hem om. Kan je je voorstellen? De Bijbel zegt, en met andere woorden, Jezus laat ons zien hoe God over ons denkt. Jezus laat ermee zien hoe God eigenlijk is. De Bijbel zegt ergens dat God ons lief had toen wij nog slecht waren. Het maakt niet uit als je wat een lieve persoon bent of niet. Jezus zoekt je op nog steeds wel op. Hij laat niemand hangen. Hij sluit niemand buiten. De mensen vinden Zacheus naar iemand, nu Jezus ziet hem zitten, vinden de mensen dat raar. Kan je je voorstellen? Jezus ziet hem zitten. Jezus aanvaardt hem. Maakt niet uit wat de mensen over je denkt. Of hoe ze voelt over jou. Ze mopperden altijd op de stomme Tollenaar. Nu mopperen ze op Jezus. Ze zie je in het verhaal dat Jezus daar eigenlijk niet op reageert. Zo de mensen probeerden allerlei dingen over Zacheus te zeggen. En hij hoorde dat wel. Maar wat deed Jezus? Hij reageerde daar niet op.
Stel voor dat iemand iets over je praat. Of iets over je zegt. Of allerlei rare dingen gaan vertellen over jou. Ga je de energie daarin steken om te reageren daarop? Weet je wat probeer ik te doen? Maakt niet uit wat je zegt over mij, wat je denkt over mij, wat je voelt over mij. Dat gaat mij niet schelen. Kan ik je eerlijk vertellen? Ik doe mijn best. Als je vindt mij preekt niks, dan is het ook niks voor jou. Iemand anders zou het misschien horen en dan hebben ze wat aan. Maar weet je wat is het? Ja, kijk, als ik naar de mens kijk en als ik naar de mens opleg, dan doe ik helemaal niks. En zo moet je in je leven omgaan met God. Ja? Kijk niet naar de mens. Kijk naar de God die jou geroepen heeft. De God die zoveel van je houdt. Weet je dat hij ontzettend veel van je houdt. En hij wil jou ook het beste maken. Hij wil je het beste geven in je leven ook. Jezus zegt niet tegen de mensen, oh, dat mag je niet vinden. Jezus zegt niets. Ach, en dat valt tegen. Ze verwachten dat Jezus zal reageren op wat ze zeggen. En Jezus laat het gebeuren. Om te eindigen, mijn laatste punt. Het is net alsof hij de viezigheid die aan Zacheus geplakt zaten, overneemt. Kan je je voorstellen? Kijk wat hij zegt hier. Dat is het bijzonder van Jezus. Jezus is zo'n geweldige verlosser. Kijk wat hij zegt hier. Ik zie dat ik heb de dingen ook. Ik moet even terugspoelen. Vers 9 en 10. Kijk wat Jezus. En Jezus zegt tegen hem. Er is vandaag wat? Redding gekomen in uw huis. Nu bent u wat? En de zoon van Abraham. Maakt niet uit wie je bent, wie je was, wat je hebt gedaan in het verleden. Hoe rotte dingen wat je hebt gedaan. Van God maakt niet zoveel uit. De dief van het hij heeft mensen vermoord. En hij zat daar aan het kruis en de laatste nippertje van zijn leven. En weet je wat deed hij? Hij zei, Jezus, als u in uw koninkrijk komt, gedenk mij. Maar wij weten niet wat voor gesprekken had hij met Jezus daarvoor. Misschien heeft hij Jezus verteld over de rotte leven wat hij had. En hij gaat nu dood, omdat hij was aan het punt op dood. En misschien heeft hij met Jezus gepraat over zijn toestanden. Hij voelt zich ellendig. En miserabel. Misschien heeft hij Jezus verteld over hoeveel zonde, hoeveel verkeerde dingen heeft hij gedaan in zijn leven. En heeft hij zijn zonde aan Jezus beleid. Maar wat zegt Jezus? God is zo geweldig. Maakt niet uit wat je hebt gedaan. Wat je verleden was. Wat je hebt ooit in je leven gedaan. Alle rotte dingen wat u en ik hebben gedaan in ons leven. Van God maakt dit ervan uit. De Bijbel zegt in 1 Johannes 1 en vers 9. Als wij onze zonde belijden, wat gaat hij doen? Hij is rechtvaardig. Hij is in staat om onze zonde te vergeven. En ons te wat? Reinigen van alle ongerechtigheden. Het is net alsof hij, Jezus, de viezigheid die aan Zacheus geplakt zat, overneemt. Kom, ik neem het over, zei hij, met andere woorden. En het is net zoals de vriendelijke woorden die Jezus, die lieve aandacht en lekkere douche was van Zacheus. Alle vuiligheid wordt van Zacheus. Alle vuiligheid wordt van Zacheus, de vuile verrader, weggespoeld. Hij wil beter worden. Hij wil rein worden. Hij wil zijn naam, de betekenis van zijn naam, dat gaat. Gewoon, dat wordt weerspiegeld in zijn karakter. Hij wil beter worden. En als ik iemand iets heb afgeperst, kijk wat hij zegt. De Tollenaar zegt nu, als ik iemand iets heb afgeperst, vergoed ik het viervoudig. 4 maal zal ik teruggeven. Ik heb 1 euro van jou gestolen. Hoeveel moet ik jou geven? 4 euro. Dat betekent dat heel veel van zijn rijkdom is afgegaan die dag. En één ding heb ik gemerkt in dit verhaal, is dat Jezus heeft hem niet gevraagd om dat te doen. Weet je dat? Heb je dat niet gemerkt?
Jezus hem gevraagd. Hey, Tollenaar, vieze, opperlichte. Moet je wel, je moet 4 maanden zoveel teruggeven. Nee, Jezus heeft dat niet tegen hem. Hij gaat behandelen hem als een mens, een waardevolle mens. En Jezus zegt tegen hem met andere woorden, kijk, Jezus zegt, ik ga naar uw huis, ik heb je geaccepteerd. Maakt niet uit wat u hebt gedaan in het verleden. Het maakt niet uit. Als u voor God komt en als u zonde belijdt, dan komt dit allemaal wat goed. En kijk de verandering. Zacheus loopt met Jezus samen. Ik weet niet waarover hebben ze gesproken. Maar misschien hebben ze een stukje gelopen, wie weet. En wat voor gesprekken hebben ze gehad? Dat weet ik niet. Maar wat zei hij? Jezus heeft zijn leven geraakt. En als Jezus u verandert en als hij mij verandert, dan kunnen we ook anders leven, toch? Maar de vraag is, heeft hij u veranderd? Is uw leven veranderd? Is mijn leven veranderd? Wat zegt Zacheus? Als ik iemand iets heb afgeperst, vergoed ik 4-voudig. 4 keer zal ik teruggeven. En dat was een boete, weet u dat? Dat was een boete die de Romeinse rechter aan dieven gaven. Dat is een boete. Als een dief, u hebt iets gestolen, u moet 4-voudig teruggeven. Dat was een boete dat de Romeinse overheid gaf aan dieven. En wat deed Zacheus? Hij weet daarvan. Hoeveel heeft hij teruggegeven? U weet het niet, hè? Dat was een boete. Boete van de Romeinse overheid. U hebt iets gestolen, je moet 4-voudig teruggeven. En wat deed Zacheus? Hij deed hetzelfde. Hij deed wat zegt hij? Alles wat ik heb van mensen afgeperst. Gestolen. Ik heb te veel belasting geëist. Te veel belasting ingezameld van de mensen. Ik geef ze wat? 4 maal terug. Zacheus geeft zichzelf straf. Maar nu Jezus hem ziet zitten, wil hij meer dan alleen maar goed maken. Meer dan alleen maar terugbetalen wat fout was. Hij wordt een goed mens. Hij wil ook een mooie leven hebben. En geef geld aan de armen. Dat zegt de Bijbel toch? Hij gaf ook geld aan de armen. En waarom deed hij dat allemaal? Omdat hij wil anders gaan leven. Hij wil anders worden. Daarom komt hij naar beneden. En je ziet dat hij straalt geluk uit. Hij is gelukkig geworden. Waarom? Jezus kwam op de bodem van zijn hart. Is Jezus op de bodem van uw hart? Bent u gelukkig? Is uw leven ook gelukkig? Heeft hij uw leven veranderd? Heeft hij uw leven vernieuwd? Heeft hij mijn leven veranderd en vernieuwd? Zacheus, hij geeft geld aan de armen. Zuiver zoals zijn ouders hem hadden genoemd. Schoon zoals God ons heeft bedoeld. Ik vind het lastig om te snappen hoe Jezus dat doet. Ik denk dat wij vaak zijn als de mensen die mopperen. Kan je voorstellen dat wij houden van dingen praten over mensen. Over dingen zeggen over hen. Noem wij bijvoorbeeld mensen, de Joden noemen ze buitenlanders. Vluchtelingen. Gelukzoekers. Mensen die willen profiteren van de Romeinse rijkdom. Wij vinden het soms moeilijk om anderen te zien zitten. Eigenlijk net als de mensen in Israël. Maar zonder dat wij het doorhebben, lijken wij op Zacheus. Weet u dat? We zijn in onze eigen vruchtboom gekropen. En een plek waar wij denken dat wij goed overzicht hebben. Maar enkele kijken wij neer op anderen. Sluiten we mensen buiten.
En is ons leven niet zo schoon als wij denken. En doordat Jezus een rotzak, een zacheus opzoekt, en doordat de mensen daarop mopperen, laat Jezus zien dat wij net zo vies zijn als zacheus. En daarom is hij zo mooi. Daarom is het zo mooi wat Jezus doet. Want wat hij doet voor zacheus, doet hij ook voor jou. En ook voor mij. Amen. God komt naar jou toe. En wat zegt hij? Mag ik dan bij jou? In elk zwerver, in elk zieke, in elk is een opgehouden hand. Iemand die jou vraagt om hulp. Jezus zegt ergens: alles wat je voor een andere mens hebt gedaan, heb je voor mij ook gedaan. Hij komt naar je toe en hij vraagt: mag ik jouw viesheid overnemen? Jouw rotte leven wat je had in het verleden, mag ik dat van je overnemen? Laat de mensen dan maar mopperen. Ik kan dat wel hebben. Ik wil bij jouw huis zijn. En dan mag je ook weer rein worden. En dat is de boodschap die we krijgen uit van het leven van Zacheus. God houdt van u, broeders en zusters. Dames en heren, God houdt ontzettend veel van u. Hij wil ook het beste hebben in uw leven. Hij wil op de bodem van uw hart wonen. Hij wil uw hele leven nemen. Hij wil ook in de centraal staan in uw leven en in mijn leven. Maar geven we hem dat ruimte. Vandaag wil ik de Heer vragen om nu in mijn hart te komen. Ik wil hem vragen om al mijn viezigheid, al mijn vieze leven, al mijn leven wat ik had in het verleden, om dat te doen voor mij. En u zegt tegen God, u wil dat ook tegen God zeggen, ik vraag u om op te staan. Amen. Dit is uw oproep tegen God, roept u op en dit is uw reactie tegen God. Wat doet u? Wat gaat u zeggen tegen de Heer? Heer, ik geef mijn leven opnieuw aan u vandaag. Ik stel mijn hart voor u opnieuw open. Is dat wat u zegt tegen God? Dit is wat ik zeg tegen hem. Zullen we persoonlijk? Ik vraag u nu niet voor uw oma en uw opa te bidden. Niet voor een ander te bidden. Bid voor uzelf. Vraag God, de hemelse Vader, opnieuw in uw leven te komen. Vraag de Heer Jezus Christus opnieuw op de bodem van uw hart te komen. En vraag de Heilige Geest om u te vullen met zijn volkomenheid. Zullen we persoonlijk bidden? Dan belijden we al onze zonden aan God. En we vragen de Heer om ons te helpen om opnieuw te beginnen. Vandaag een nieuwe leven te beginnen. Helemaal een splinternieuwe leven. Zullen we persoonlijk bidden? Onze Vader in de hemel. Vandaag zijn we zo dankbaar voor het verhaal van Lucas hoofdstuk 19, 1 tot en met 10. Het verhaal over Zacheus. En zijn naam betekent de reine, de rechtvaardige. Nou, Vader, wij beseffen dat Zacheus deden en zijn levensstijl was de tegenovergestelde van zijn naam. Maar toen Jezus kwam in zijn leven, Jezus op zijn pad kwam, Jezus riep hem uit om naar beneden te komen uit de boom.
En Jezus wandelde samen met hem. We weten niet wat voor gesprekken hebben ze samen gehad. Maar ze liepen samen naar zijn huis. En we hebben gemerkt, oh Vader, dat het leven van Zacheus was helemaal veranderd. Daarom vandaag hier in deze ruimte, hier op deze plaats, willen wij, oh Vader, ons harten voor u opnieuw openstellen, Vader. Wij willen u aanvaarden als onze hemelse Vader. Wij willen ook, oh Vader, Jezus aanvaarden als onze Heer en onze persoonlijke verlosser. En onze heiland. Vader, wij willen ons harten openstellen opnieuw voor de volledige uitstorting van de Geest. Kom, oh Vader, en neemt uw plaats in op de bodem van ons hart. Heer Jezus, neemt uw plaats in ons leven. En neem de regie over ons leven, oh Vader. Vader, wij willen ons de Heilige Geest uitnodigen om ons te vullen met zijn volkomenheid. Vader, raakt ons allemaal aan, één voor één aan. Van ons hoofd tot ons tenen. En we bidden, oh Vader, we vragen om vernieuwing. Vergeef ons van alle onze zonden. Alles wat we hebben verkeerd gedaan in het verleden. Als we hebben gezondigd tegenover u in woorden, in daden of gedachten. Wij belijden alle onze zonden u. En we bidden en vragen u om vernieuwing. Dat onze relatie met u vernieuwd zal worden. Dat wij ook dat hechte relatie met u mogen of hebben. En dat wij ook hand in hand met u door ons levenspad mogen gaan. En dat wij ook elke dag op u volledig mogen vertrouwen. Legt uw handen op ons. En wij vragen u om ons te zegenen. In Jezus Christus naam. Blijf staan, we gaan onze slotlied zingen. Even, neem op de plaats. Amém, Dios, danke mir más para los pastor. Es un tremendo mensaje. Uno solo hay que sacar durante ese banco y nos pone de los vidas. Es una que queremos diácono y plante para que Dios me ofrenda y también los presten. Jasmine.